De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: maar na die verschrikkingen in die dagen zal de zon verduisteren en de maan zal geen licht meer geven, de sterren zullen van de hemel vallen en de hemelse heerscharen zullen in verwarring geraken. Dan zullen zij de mensenzoon zien komen op de wolken met macht en grote heerlijkheid. Dan zal hij zijn engelen uitzenden om zijn uitverkorenen te verzamelen uit de 4 windstreken, van het einde der aarde tot het einde des hemels. Trekt uit de vergelijking met de vijgenboom deze les. Wanneer zijn twijgen al zacht worden en beginnen uit te botten, weet ge dat de zomer in aantocht is. Zo ook wanneer je al deze dingen ziet, weet dan dat het einde nabij is, ja, voor de deur staat. Voorwaar, ik zeg u, dit geslacht zal niet voorbij gaan totdat dit alles gebeurd is. Hemel en aarde zullen voorbij gaan, maar mijn woorden zullen niet voorbij gaan. Van die dag of dat uur weet niemand af, zelfs niet de engelen in de hemel, zelfs niet de Zoon, maar de Vader alleen. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Maar dan, het evangelie begint vandaag heel merkwaardig eigenlijk, maar dan, daarna, dan weet je dat er sowieso heel wat aan de hand is, of minstens moet zijn geweest. Maar dan voel je ook aan dat wat er nog komt, op de een of andere manier nog veel wezenlijker is. Maar dan. Wat er aan de hand is, vertelt het evangelie ons ook, althans in typische Bijbeltaal. Na die verschrikkingen, Jezus spreekt over zon en maan die geen licht meer geven en sterren die uit de hemel vallen. Dan moet je er enerzijds rekening mee houden dat men toentertijd eigenlijk niet goed wist hoe dat nou werkte met dat hele luchtverkeer. Men dacht toen nog dat de aarde niet alleen plat was, maar tegelijkertijd ook het middelpunt was van alles. Geen flauw idee dat wij zelf om de zon draaien en niet de zon om ons. Wij weten wel beter. De weerman vertelt ons precies wat er wanneer en waarom aan het firmament gebeurt. Anderzijds, toch hebben dat beeld van die zon en die maan en die sterren hun weg gevonden naar ons menselijke voorstellingsvermogen. We kennen allemaal momenten dat de zon ofwel onderging in ons leven ofwel juist over ons opkwam. En daarom mogen we er ook onze eigen tekenen in lezen, in die verschrikkingen die Jezus bedoelt. In het groot de terreur, oorlog in de wereld, in het klein ons eigen leven. Ziekte, bedreiging, de dood van een geliefde, tegenslag, ruzie, bedrog, verlaten worden. Grote problemen en moeilijkheden waar we misschien als een berg tegenop zien. Of de zon ging over ons op toen we verliefd werden, succes hadden. Momenten van vreugde en geluk. Maar dan. Het lijkt erop alsof het evangelie ons eigenlijk wil zeggen dat nog zo'n zonsopkomst, nog zo'n zonsondergang het laatste woord heeft. Dus ten tijde van tegenslag, hoe moeilijk ook, hoef je eigenlijk niet bang te zijn. Als het evangelie je bang maakt, dan doe je ergens iets niet goed. Angst hoort nooit bij ons geloof. Angst ziet gevaar waar er geen is. Angst maakt het bedreigender groter dan het is en angst verlamt een mens. Het evangelie is altijd een blijde boodschap, bedoeld om ons hoop te geven, om ons moed in te spreken, om ons een hart onder de riem te steken.
Het eerste en het laatste woord, en dat wil het evangelie van vandaag ons zeggen, is aan God, is aan Jezus. Niet het lijden, niet de dood, niet de tegenslag en het verdriet hebben het uiteindelijk voor het zeggen. Ook niet het toevallige geluk en het succes en de voorspoed, maar Jezus en Jezus alleen. Wat blijft uiteindelijk? Schuld, je fouten, de misstappen in het leven, de melancholie, het vermaak, de afleiding, je rusteloosheid, of dat eeuwige verlangen naar altijd maar meer en meer en beter en groter en groter. Hoe belangrijk ook dat wij in ons leven ons best doen, let wel, maar het eerste en het laatste woord is en blijft Jezus. Alles gaat voorbij, ook schuld en alles wat knelt, maar Hij is er. Zoals Hij er was, zoals Hij er altijd zal zijn. Als je toch weet waar het uiteindelijk naartoe gaat, dan weet je toch ook de weg daarheen. Dan weet je toch ook wat je te doen hebt, dan wel te laten hebt onderweg. Dan stel je alles onderweg al in het teken van hoe het straks zal zijn. Dan leef je onderweg al vanuit die geest van de Heer. De Heer staat aan het begin en Hij komt aan het einde. Zijn woord is van het zijn de oorsprong en doel en zin, zingen we ergens. Als je dat weet, ga je anders leven, veel vitaler. Over je eigen kleine grenzen heen, scherp kijkend naar wat eraan zit te komen. Laat het dan keihard vriezen in de winter. Wat zou het als je hart al denkt aan het nieuwe voorjaar? Het geeft je de kracht om in verwarmde tijden het hoofd koel te houden, bij strenge vorst je van binnen te warmen en in donkere dagen wakend uit te zien naar het nieuwe licht. Dan ben je in staat alles wat er is en gebeurt en gezegd wordt te overstemmen door de belijdenis van een rotsvast geloof. Dan ben je in staat alles in het leven te zien en te begrijpen vanuit Gods geest. Let wel, ook met Jezus ontkom je niet aan de verschrikkingen. Jezus zal nooit tegen een zieke zeggen, kom op, je kunt het, je komt er wel bovenop. Dat zou een illusie zijn, dan maak je jezelf iets wijs. Maar de kracht van Jezus' verlossing is sterker dan de paniek en groter dan alles wat er in je binnenste kan omgaan. Zelfs al zou de hemel op ons dak vallen, zelfs al zou de grond onder ons verzakken, wees niet bang, zegt de Heer, want ik ben er. Maar dan en dan, ik zal er zijn.